Hi, ik ben Manushka Segelaar-Breveld, actrice en schrijfster en ik ondersteun de solidariteitsactie voor Huizen Asiana. Wil jij ook iets doen? Wil jij ook iets betekenen? Kijk dan op www.lobby5.com www.lobby5.com en zie wat jij kan doen voor Huizen Asiana. Lobby voor Wisranam. Als je me ziet, dan weet je dat er iets gaat gebeuren. Iedereen wordt oud. Ook jij, hopelijk. En de mensen van Asiana hebben onze hulp nodig. En daarom gaan we een grote benefit week voor ze organiseren. Waarbij we ze gaan helpen om de zaak daar op te graden. We gaan het niet alleen doen. We hebben mensen die uit het buitenland komen. Jurgen Rijman komt ons helpen. Maar nu komt het. Ik heb een win-win propositie. Ben je ondernemer en je wil je product aan de man brengen, maar je wil ook een bijdrage leveren aan deze oude vandaag, dan kan dat. Je kan hier met je stem komen, je producten aan de man brengen en een deel van het geld doneren aan Huizen Asiana. Ik zou zeggen, kom gewoon gezellig en neem contact op met de organisatie. 5 tot en met 9 juli gaat het gebeuren hier in Jacana. Jurgen Rijman is er elke dag om de boel op te trommelen. En natuurlijk ook als echt ambassadeur van dit project. Namens de organisatie Lobby voor Suriname of Lobby voor Wisranang wil hij het samen doen. Suriname voor Suriname. Iedereen is welkom. Er zijn ook heel wat bands die zich al hebben opgegeven en bedrijven. Maar natuurlijk, we willen ook de gelegenheid geven aan meer bedrijven om te participeren. Dus heb je een kleine onderneming, zoals Tessa zei, maak contact met de organisatie. En 5 tot en met 9 juli kan je dan ook hier zijn om mee te doen aan de inzameling voor Huizen Asiana. Het mooie van dit project is ook dat het duurzaam is. We gaan niet alleen wat producten eenmalig doneren. We gaan echt een paar jaren lang werken aan de opbouw en ontwikkeling en renovatie van onze Huizen Asiana. De senioren burgers hebben altijd voor ons gezorgd. Het is nu tijd dat we het roer overnemen. Nu zijn wij aan zet. Geef je op als je een leuke onderneming hebt. Iedereen in Suriname kent Huizen Asiana. Ooit was het het grootste en mooiste bejaardentehuis. Niet alleen in Suriname, maar in het hele Caribisch gebied. En nu is het in verval. De keuken, de sanitaire voorziening, alles, de bevoorrading, het moet gewoon beter. Want onze seniorenburgers verdienen dat gewoon. Ze hebben hun hele leven lang hard gewerkt en nu moeten ze gewoon een goede oude dag hebben. En dat gaan we met z'n allen doen. 5 dagen lang Lobby voor Wisranang. Ik ben vanaf 5 juli tot 9 juli in Suriname speciaal voor deze actie. En hopelijk kan ik jullie allemaal zover krijgen om ons te joinen. We doen het niet voor onszelf, nee. We doen het voor de mensen die het hardst nodig hebben. Onze lieve seniorenburgers van Huizen Asiana. Ik zie je gauw. Suriname voor Suriname. Geef je op. Hey lieve mensen in Suriname, van 5 tot en met 9 juli gaan we de grootste solidariteitsactie ooit doen voor Huizen Asiana. We beginnen op 5 juli om 6 uur bij Jacana en gaan daarna op verschillende plekken nog actie voeren. En jij kan meedoen. Iedereen kan meedoen. Als je nog 5 SRD geeft of 5000 euro geeft, het maakt niet mee. Alle beetjes helpen, zolang we het maar samen doen. Want daar gaat het doen. Lobby voor Wisranang. Want Lobby voor Wisranang voor onze ouderen, daar gaat het om. Wil je weten hoe jij mee kan doen? Ga naar lobby5.com en kijk hoe jij je bijdrage kan leveren. Oké? Laten we het doen. Lobby voor Wisranang. Want onze ouderen verdienen het.